Succes, ja. Goedemiddag. Hey, wat er nou wat gebeuren? Ja, dat is belangrijker dan denk ik. Ja, nou ja, dat is mooi. Ja, slim. Slim joh. Ik ben ervoor. Ja. Ja, best een keer. Ja, spannend. Ja, dit is echt spannend. Ja, dat is spannend. Dan is dit, daar is dit niks van. Nee, nee. Dan ga je bij staat. Mooi hier. Ja, ja, zeker. Ja, zeker. Ja. De beste die nooit gaat. Ja, mensen doen kampioen met de school geweest. Ik heb een beetje in februari heb ik hem opgehaald uit Oxford. Onderschalen en elkaar is de krekkers uit. Het trek komt 80. Je zet hier allemaal filmpje op Facebook voor je eigen de camping op de Schelling. Dat gaat allemaal niet zo heel veel aan. Dus dan denk ik, nou de hoofdpreuk is 25 voor de keuring, je hebt de volgende 25 al weer thuis een beetje. Dat gaat verleuren joh. Dat moet ook. Ja, dat gebeurt. Ja. Dan wil ik gewoon 9 man rond. Dat zie je. Wel 9 mensen aan het poetsen en dan was het al 2 dagen lang. Ik ga met auto werken zo mooi daar wel in. Ja, dat doen we maar ik even naar buiten. Ja, ik ben de helft voor de kerk gedaan. Daar zit erin. Hoi jongens, ik ga dit combineren. Ja, nee, stop mee. Een week kan je slaan, dat maakt hij helemaal. Nee. De hele week heeft zo'n beetje klemmen, krachten, dokken. Ja, mooi dit zien hoor. Ja, die simulatie is heel ja, hoe heet die allemaal? Ja, ja. Nee, van mezelf. Dat nou als kind werk. Ik weet dat ik niet goed dat is wel niet spannend. Als je niet spannend dan ja, ja. Maar ja, dat is wel wat. Ja, zou ik het nou, dan loopt het niet op. Wat er meer is, weet ik wel. Wat er een uitbreiding is. Aldaar is dat voor de goede aansluitingen, in overlijn.
een voorbeeld nog wel te doen. Kijk, stap nu in de lijn. Regelmatig zou iets meer afdruk mogen tonen. De draf heeft je heel krachtig een afdruk laten zien. Heel, of een achterbeen laten zien met heel veel afdruk. De voldoende snelheid. Bijvoorbeeld zou iets meer effect kunnen gezegd worden. Iets meer lossigheid kunnen tonen. Dit paard wordt opgenomen, mede door zijn sterke bouw, mooie verhouding, standaard sterk met de tweede breedte. Wat hebben we nu? Nee, goed zo. Goed zo, Frida. Hey. Goed zo.